3. Hi, my name is Eline van der Velden and I'm from Curaçao in the Netherlands Antilles. Dit is het eerste stuk. Ja. Maar wat bij het voorstellen, wat denk je dat je als eerste moet doen? Oh, mijn leeftijd. Ja. Mijn leeftijd, waar ik vandaan kom. Hoe ik in Nederland terecht kom. Ja. Dat soort dingen. Hi. 5, 4. Hi, I'm Eline van der Velden. And I'm from Curaçao in the Netherlands Antilles. I'd like to join the Rutger Hauer workshop to be an actress. Bye. Bye. Hi, my name's Lynn van der Velden, and I'm an actress. I'm 22 years old and I'll turn 23 tomorrow. I'd like to do the Rutger Hauer workshop in June. Niet dat dit alles was zo mooi. Zo staat ook wel een meisje vol in bloei. De bruidegom loopt om haar heen en streelt het haar. Zijn spitse vingeren door haar gouden haar. Hij loopt onwetend heen en zoekt in spel, matheid en slaap. Dan treedt op zijn drempel een bloot beeld. Onder het witte bedgordijn glijden er blikken en een woordentrein. Dat is om te wenen, want de mijmering over één ding is teerder dan het ding. But I'd really like to work in English as well. Yeah. Yeah. Nu. Yeah, like I'm doing all this Dutch stuff. Wilt zeg maar qua werk. Yeah. Work-wise. Work-wise, and you know, I need some more show reel material. Yeah. And I'm getting all the Dutch stuff in. No, if you want to be in a play in the UK, especially like an English speaking part. Mm-hmm. Got to be able to speak like an English person, and so I've worked very hard on it. And even like now, nobody would know that I'm not actually English. People think I'm from Hertfordshire. Je moet het gewoon uit kunnen zetten. Net als met meditatie moet je ook gewoon al die vragen in je hoofd moet je uitzetten. Ja. En dan gaat het allemaal weer veel beter. Oké. You have to be in one state of mind and not think about anything else when you're acting. You have to just focus on the one thing and not think about what you're gonna eat or what you're gonna drink or how you're gonna get home, if you're gonna get the bus or the train or about that boyfriend or whatever else there's on your mind. Ik ben jong. Ik ben heel jong. Ik ben buitensporig jong. Krankzinnig jong. Laten we schande spreken van mij. Laten we mijn ruiten ingooien. Laten we mij links liggen, mij de rug toekeren en mij vergeten. En als we toevallig omkijken, zomaar, om te zien of de zon al ondergaat en of er nog reigers roerloos langs de sloten staan, laat ik dan verdwenen zijn. Mijn rood, mijn wilde o's en a's, mijn laaiende gedachten. Later, veel later mag ik terugkomen.
maar schoorvoetend en oud. Nou, hebben we weer genoeg gedraaid? Ja, het is wel genoeg hoor. Ik vind het wel grappig. Ik zal wel even zeg maar, afscheid nemen van degene die het gaan beoordelen. Ja. Succes!